afspraak met de burgemeester van Venlo, want hij heeft heel groot nieuws. Dus vertel. Ja, in Venlo is een nieuwe regel dat alle blonde vrouwen de winkel niet meer aan mogen. Waarom? Ik vind die mensen gewoon stom. Ik vind iedereen trouwens. Maar waar komt dat vandaan? Kent u die mensen die blond zijn? Nee. Niemand? Maar dan begrijp ik het niet. Nou ja, alleen mijn ex dan. Dan begrijp ik het. Maar hoe lang wilt u deze regel houden? Gewoon voor altijd. Dankjewel, burgemeester. Tot zover het nieuws in Venlo. Ik denk dat jullie het begrijpen. Nou ja, dat is te gek. Wat? Nou, dat mensen met blond haar niet meer in de winkels mogen komen. Ja, maar mensen met blond haar die zijn toch een beetje gek. Oh, sorry dan. Maar zou het echt zijn? Het zou toch wel een grap zijn? Nou, dat was wel de burgemeester, hè? Maar hoe moeten mensen met blond haar hun spullen kopen? Ja, dan moet je mij niet vragen. Wij het weer uittesten of het echt zo is. Maar we hebben geen blond haar. Hallo meneer. Hallo meneer. Hallo meneer. Ho, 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 ho. Wat is er? Oh, je mag er niet in. Waarom niet? Dat weet je zelf ook wel. Mooie kleur haar hebben jullie trouwens. Dankjewel. En, is het echt? Nou ja, je moet er toch wat aan doen. Ja, maar wat? Ja, weet ik veel. Ja, misschien kunnen we naar de burgemeester gaan. Maar die gelooft ons nooit. Dan moet iedereen die blond haar heeft zijn haren verven. Nee, nooit. Dan moeten alle blonde mensen gaan verhuizen. Nee, nooit. We moeten de burgemeester laten inzien dat iedereen gelijk is, ook heb je een andere kleur haar. Ja, ik heb het. We moeten hem met een pruik op naar de winkel laten gaan. Ja, ik ben benieuwd of ze dan wel wat in de winkel mogen kopen. Nou, let's go! Hallo meneer. Hallo meneer. Hallo meneer. Ik wil deze graag kopen. Dat is van 5 euro. Oké, meneer. Laat dat maar zitten. Maar dat is toch onzin? Ja, maar dat zijn de regels. Ja, maar je had nu wel 5 euro kunnen verdienen. Ja, maar dan kan dit er niks aan doen. Jawel. Hoe dan? Nou, ga in gesprek met de burgemeester. Zeg dan dat je failliet gaat als je niks meer mag verkopen aan blonde vrouwen. Alsjeblieft. Oké, ik zal het proberen. Burgemeester, moet u eens luisteren. Er kwam vandaag een vrouw binnen en die had een pruik op. Maar die was al eerder vandaag gekomen. Terwijl zonder pruik. Maar mensen met zwart haar zijn toch gewoon hetzelfde als blond haar. Dus je merkt niet eens dat ze, als ze pruik op hebben, dat ze de winkel inkomen. Dat is waar ook. Pruiken, die moet ik verbieden. Bedankt voor de tip. Nee, dat wil ik je niet meer vertellen. Mensen met zwart haar zijn toch hetzelfde als mensen met blond haar? Dat, denk ik niet. Maar haarkleur, dat maakt het niet uit of je nou wel een andere persoon bent of niet. En dus? Minder blonde mensen is dus minder klanten is dus minder geld. Aha. Burgemeester, anders krijg je straks fiet. Dan vrees ik dat ik de regel moet opheffen. Dank u wel, burgemeester.